aankomst was makkelijker dan wegrijden. Wauw, vrouwen. Oh, moest daar rechtsaf. Waarom doe ik dat? Wie ben ik? Plusstrijder. Vergeet dat ik. Ik heb daadwerkelijk 2,5 uur in de wagen gezeten. Hier. Zo ben ik niet gewend. Vroeger alleen maar maximaal een uur of 1,5 uur onderweg. Dan laden, lossen, weer verder. 2,5 uur. Ben ik een beetje moe, lompig, hongerig. Een nieuw woord, hoe heet die weer? Vreugdeloos. Past het hier? Dat weet ik niet. Hoe zwaar dat woord is. Ik ben beetje zonnebril. Schijnt de zon, lekker warm. Onderweg naar Vrouwenpolder. Zo te horen vind ik dat er veel vrouwen moeten daar zijn. Het waait een beetje. Ik ga even stilhouden. Anders hoor je mij niet goed. Tot de volgende rotonde. Hier gelijk links, rechts, links, beetje zo'n zigzag maken. Net als ik zei, ik hoop dat er veel vrouwen zijn. Dat is mijn doel. Wauw, vrouwen. Het is wel mooi hier. Zeeland. Vakantie. Dingen vind ik hier altijd. Auto snapt, dat is goed. Ik zie de eerste vrouw in Vrouwenpolder. Hallo. Oké, even nu hier concentreren. Op de routebeschrijving stond dat de laatste straat naar rechts een beetje krap was. Zonnebril. Hier. Dijk. Ik heb ingesteld, maar hij pakt gewoon niet. Waarom doe je dat aan mij? Naar rechts stond daar een beetje krap. IPM, hoe heet het? In verband met IPM. Huizen. Maar welke huizen? Hier rechtsaf. Bam, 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 bam. Een auto. Niet hier, volgende. Gratis. Ik zag gratis en ging ik meteen naar rechts. Dat ook niet, hè. Morgen bakken. Takken. Oh, moest daar rechtsaf. Waarom doe ik dat?
Waarom? Maar daar stond een auto. Dat was niet mogelijk. En hier rechts ook niet. Maar dan kom ik verkeerd. Ik kan zo oplossen. Links een beetje achteruit rijden. Want dat is echt krap. Er is zo'n bakwagen om de hoek. Dat haal ik nooit. Bestemming aan de rechterkant. Dan ga ik hier achteruit. In plaats van zo, ga ik zo. Sorry. Dat kun je niet anders. Stond bakwagen. Is sowieso krap daar. Ga ik niet moeilijk doen. Postbus. Zie ik al. Achteruit piep. Die heb ik gewoon niet hangen. Op zich beter straat verder en zo achteruit. Maar 's vrijdags en zaterdags geen paal. Geen paal. Anders hoor ik bal. Of veel klant dat we alleen via straat eerder komen. Nou, bakker is net klaar. Ja. Als hij 4 minuten geleden klaar was, was ik al verder, joh. En met wegrijden zegt hij rechts. Dat gaan we doen. Hoe ver moet ik? Gas. Zie ik goed, hoor ik. Zo genoeg, denk ik. Ik zie jullie zo. zou zeggen, ging van een lijndakje.
Mooi adresje. En nu terug naar DC voor tweede rit. Verrassing waar ik heen moet. Hier rechts neem ik aan. Stond op routebeschrijving. Bam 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 hoor ik. Zonnebril erop. Zo. Hier rechtsaf. Ziet een beetje scherp uit. Scherpe hoek. Rechts. Ik laat eerst die fietsers voor laten gaan. Er komen nog meer. Kom mevrouw. Anders komen die andere fietsers. Wacht even fietsers. Het is een beetje naar uit. Ik een beetje scherpe bocht. Voordat ik paal raak. En donker. Midden in de jungle. Yes, dat was het weer. Ik ga naar huis weer. Ik zie jullie de volgende keer. Adios amigos. Goodbye. Bye bye. Of even wachten tot de rotonde. Tot de rotonde wachten. Niet meteen gaan. Het is een beetje jungle hier. Wat voor weg is het joh? Het is geschikt voor vrachtwagens. Te veel takken. Takken. Botsen. Hey, niet mijn spiegelen. Paardenrijders. Dat vind ik niet leuk. Mijn spiegeltakken. Takken. Wat doe ik hier joh? Ziet er niet goed uit. Ik hoop dat ik mijn spiegel niet gekrast heb. Hier zie ik iets dikker takken. Dat wil ik eigenlijk niet hebben hoor. Moet ik op fietspad of op een rare weg joh. Dat is het nadeel van dat soort dorpen. Wel een mooi adresje. Ik zie ook een bord. Een soort beperking of zo. Ik hoop geen beperkingen zijn. Aankomst was makkelijker dan wegrijden. Wat zoek ik hier? Wat zoek ik hiermee? Mini met oude mensen. Oh mijn keer, mannetje. Oké, ik ben terug op de rotonde. Ik zie jullie volgende keer. Niet vergeten, abonneren, doneren. Doneren hoeft niet. Jullie zijn gierig, dat weet ik. Hou je niet zeker. Dus abonneren, like, suggesties, opmerkingen, irriteren. Je mag alles, je bent de klant. Wat voor klant zijn jullie joh? Jullie betalen niks. Gratis kijken jullie vrachtwagen dingen. Ook een beetje stoep pakken. Zo, die kun je niet anders. Palen, ja, dit zie je. Adios amigos, tot strakos. Bye bye koos. Os.